Goed 300 mensen kroenen juist in Drachten mei in een stille tocht voor de slachtoffers van de vliegtuigramp in de Oekraïne. De deelnemers om de tocht woensdag haar maailibjen tonen hoe de nabesteden. De brandwacht is nog heel die dwaande met het nablussen bij de Friesland Campina fabriek in Gerkes-Kleester. Maar in de brandwacht nou al haast 50 uur dwaande. Bij de grote brand is een loods maar daarin 44.000 siezen aanbaand. In een snackbar aan de Kolk in Ruisterveen is voor momenteel brand uitbrutsen. De brandwacht hield vastwaardig één persoon uit een jonkelizende wenning hellen. Het gebouw rekkenbots kan scherren, de reek en het bluswetter. De koning van de PC, Daniel Iziger, is juist in zijn woonplek Ljouw het huldigen. Het zijn 50 man die in café De Rus om een feestje te vieren met de PC-winners. Iziger is voor de tweede keer in zijn carrière uitroepen tak koning. Joen en vannacht opklaring zit het 15 graden, op een eiland nog wat zachter. Morgen droeg en zinneschien waar. Temperaturen tussen de 24 en 27 graden. De zuidwestenwind is matig.